Ik ben programchair van een grootschalig onderzoek dat heet Islanders at the Helm. Wat we doen is we onderzoeken hoe de 6 eilanden te lijden hebben aan de klimaatveranderingen en wat de mensen op die eilanden doen om dat te verbeteren. Daarnaast ben ik co-chair van een NWA-project dat gaat over Representing Europe. Omdat heel lang is het vergeten dat je Nederlandse en Franse en Engelse staatsburgers hebt die eigenlijk onderdeel zijn van de Europese Unie, maar die niet in Europa puur sec wonen. En dat daar respect en in het onderwijs dat onderdeel wordt. Dat mensen in plekken zoals Zwitserland zullen horen, oh ja, er zijn ook Europese burgers en die zitten op Aruba. En mensen op Aruba horen, er zijn ook medeburgers die op Guadeloupe en Martinique zitten. Omdat je onderdeel bent van de Europese Unie. Je draagt ook een Europese paspoort. Ik denk dat het goed was. Ik denk dat het goed was dat mensen met ons spraken, met mij spraken, over kwesties van klimaat, over kwesties van respect, omdat ze het idee hadden dat Aruba niet genoeg gerespecteerd wordt. Maar het gaat ook erom dat Aruba inziet dat het in een breder Caribisch gebied zit. Niet alleen maar de Nederlandse eilanden, maar ook de Franse en de Britse eilanden en onafhankelijkheidseilanden, dat die ook onderdeel zijn van dit gesprek. Dus ik vond het goed om met de Arubanen te praten. Ik denk dat de genootschap Nederland-Aruba heel veel goeds werk doet om Aruba steeds in het vizier te houden hier in Nederland. Daarom ben ik hier en daarom was het leuk om de heer Wawoe te spreken, maar ook Nico Grieke, Maarsje en een aantal van die anderen. Er was ook een soort gesprek vandaag over hoe we verder moeten gaan met de koninklijke relaties. Dat was ook een deel van de presentatie van de heer Oost-Indie. Wat vind je, hoe kunnen we even doorgaan met de koninklijke relaties in het koninkrijk zelf? Ik denk dat Oost-Indie gelijk heeft. Gert is een vriend van mij, ik denk dat hij gelijk heeft. Wat er getracht moet worden is dat er meer de stem van de eilanden in het Nederlandse parlement. Er is een democratisch deficit. Het zou wel goed zijn als je ook vertegenwoordigers van de eilanden hebt in het Nederlandse parlement. Dus niet alleen maar in het koninkrijksregering waar je de gevolmachtigde ministers hebt, maar ook in het Nederlandse parlement. Het zou Nederland en Den Haag sieren als je in ieder geval 3 of 4 zetels reserveert voor mensen die vanuit Aruba, Curaçao en Sint Maarten komen om te praten over zaken die hen aangaan. Snel moeten we deze veranderingen verwachten, volgens u? Dat is een politieke besluit. Ik zou hopen van snel genoeg. En dat hangt af van de lobbywerk van ook de gevolmachtige ministers. Het hangt af van de lobbywerk van organisaties zoals de genootschap Nederland-Aruba. Het hangt af van de maatschappelijk middenveld hier. Dat in ieder geval zegt van hey, het is belangrijk. De koninkrijk gaat niet meer disintegreren. Aruba en Nederland die zitten met elkaar voor de long haul, zoals ze noemen het in het Engels. Vandaar dat ik denk, nu moeten we zorgen dat we regeringswijs zorgen dat de 21ste eeuw, dat mensen in Nederland weten, Aruba hoort erbij.